Het nieuwe kabinet wil het aantal arbeidsmigranten en expats beperken, maar die zijn onmisbaar voor de Zeeuwse economie. De meeste van onze arbeidskrachten die komen uit Polen en Roemenië, ik denk 95%. En verder in deze Zeeland nu. Zeeland ontspringt de dans. En drukte vanwege toeristen en lekke banden. Goedenavond. Het nieuwe kabinet wil nog eens goed kijken of we de hoge aantallen arbeidsmigranten wel nodig hebben in Nederland. En dat zorgt voor vragen in Zeeland. Want een arbeidsmigrant of een expat op de Amsterdamse Zuidas zal misschien niet onmisbaar zijn, maar voor het voortbestaan van de Zeeuwse economie zijn ze van levensbelang. Tosten zoals deze, waar 4 tot 5 mooie gekleurde tomaten aan zitten, die worden geoogst. Die worden netjes in zo'n doosje gelegd. We zijn te gast in de kwekerij van Sjoerd van Adrichem in Westdorpen. De meeste van onze arbeidskrachten die komen uit Polen en Roemenië, ik denk 95%. In dit kassencomplex van 27 hectare kweekt hij tomaten. En daarbij zijn de handen van arbeidsmigranten onmisbaar. Als je kijkt naar heel glastuinbouw Nederland, dan werken er vele duizenden arbeidsmigranten, tienduizenden. En zou jij zonder kunnen? Wij kunnen niet zonder. En niet alleen in de glastuinbouw. Zoals hier in Westdorpen zijn heel veel arbeidsmigranten aan het werk. Je vindt ze bijvoorbeeld ook in de Zeeuwse horeca. Maar wat dacht je ook van de verpleging of bijvoorbeeld als tandarts? In Zeeland werken ruim 15.000 arbeidsmigranten. Ongeveer 1 op de 14 werknemers is dus iemand die voor het werk vanuit het buitenland naar Zeeland is gekomen. 80% daarvan is praktisch opgeleid. Die werken dus bijvoorbeeld in een kas. De overige 20% zijn de kennismigranten, ook wel expats genoemd. Zij werken als fysiotherapeut, als apotheker of bijvoorbeeld bij chemiebedrijf Dow in Terneuzen. Ja, het is echt een bedrijf nu, hè? Ja, de productie gaat gewoon door. Ja, precies. Ja. Het Expatcenter Zeeland houdt voor onze provincie zicht op deze internationale werknemers. Ze vormen een substantieel onderdeel van onze beroepsbevolking en we kunnen eigenlijk niet zonder. Dat is echt een van de 3 pijlers van het beleid van de arbeidsmarktregio. Het betrekken van mensen van buiten onze landsgrenzen om die economie op niveau te houden, zeg maar. Toch neemt de laatste jaren de kritiek toe. Niet alleen in Politiek Den Haag zijn er partijen die het aantal arbeidsmigranten wilden terugdringen. Er is soms sprake van overlast. En op de krappe woningmarkt zien veel mensen ze ook liever vertrekken. Ja, dat sentiment kan ik natuurlijk niet ontkennen. Dat is er gewoon. Als het gaat over onze verantwoordelijkheden. Dat is dat de mensen die hier binnen zijn, dat die kunnen beschikken over fatsoenlijke woon- en werk- en arbeidsomstandigheden. Zowel bij het Expatcenter als in de kwekerij van Sjoerd van Adrichem hopen ze dat het nieuwe kabinet rekening houdt met de regionale verschillen en dus de specifieke situatie van Zeeland. Oké, prima kabinet. Als jullie besluiten selectief te willen zijn, willen wij wel graag meedenken en meebeslissen over in welke categorie wij dan die arbeidsmigranten die we toelaten, in welke categorie we die zoeken. De PVV en NSC hebben tijdens de verkiezingen volop ingezet op het aangeven dat er toch echt minder arbeidsmigranten in Nederland nodig moeten zijn. De VVD aan de andere kant heeft gezien dat juist heel veel bedrijven ze nodig hebben om toch hun bedrijf draaiende te houden. Dus wat het nieuwe beleid gaat worden is vooral nu nog afwachten en hopen dat die Zeeuwse belangen worden meegenomen. Het bedrijf Bulk Terminal Zeeland, BTZ, in Vlissingen-Oost is failliet. De directeuren zitten vast omdat ze via dit bedrijf jarenlang cocaïne zouden hebben gesmokkeld. De burgemeester van Vlissingen had het bulkbedrijf vanwege deze verdenking al voor een jaar gesloten, waardoor BTZ al aan de rand van de afgrond stond. Maar nu is het ook daadwerkelijk failliet verklaard. Zeeland heeft weinig gemerkt van de wereldwijde computerstoring van vandaag. Zorginstellingen als ADRZ of Zorgzaam hebben nergens last van gehad. En dat geldt eigenlijk voor veel belangrijke instanties. Want ook bij de Westerschelde-tunnel, North Seapoort of de provincie Zeeland was niks aan de hand. Op kleinere schaal wel, bijvoorbeeld bij bedrijf BMN in Middelburg. Ja, de klant heeft hier ook last van.
En ik moet in principe afwachten totdat het systeem het weer doet. Meer kunnen wij eigenlijk niet doen. En de bouwshop die moet de klanten alles laten opschrijven wat of ze meenemen en achteraf in gaan voeren. BMN is leverancier van bouwmaterialen, maar dat werk kwam dus stil te liggen. Van enorme stress was geen sprake, maar Hanna keek er wel van op. Ja, het is wel weer een keer wat anders om mee te maken. Het is, niet iedere dag is hier hetzelfde. Maar dit heb ik nog nooit meegemaakt. Verhitte motoren en lekke banden. Het warme weer zorgt ervoor dat de ANWB deze dagen extra wegenwachten in moet zetten om al die Zeeuwen en toeristen met autopech te kunnen helpen. Merte Kamstra uit Goes is zo'n wegenwacht die vandaag een extra dienst draait vanwege de drukte. Hij heeft zijn vrije dag opgegeven, zodat hij door de hele provincie mensen weer veilig de weg op kan helpen. Het is prachtig weer. Het wordt morgen 30 graden, dus eindelijk is de zomer begonnen. En Noord heeft vakantie, Zuid en Midden hadden al vakantie. Dus die komen allemaal hier naar het mooie Zeeland om op de camping te staan of naar het strand. Ze verwachten een toename van 10% pechgevallen in de kustprovincies en daar naartoe. Goeiedag, ANWB Wegenwacht naar Merte. Accu's, dat blijft eigenlijk altijd een dingetje. Maar met dit weer en de files die we verwachten vanmiddag, vanavond en morgen, kom je ook heel veel oververhitte motors tegen. En lekke banden hou je ook altijd. Hoi, goedemiddag. En om alle pechproblemen te voorkomen, heeft Wegenwacht Mette nog wel een aantal tips. Zorg in ieder geval dat je auto in orde is, dat alle vloeistoffen op orde zijn. Zorg dat je een paraplu bij je hebt die je kan gebruiken als parasol. Mocht je toch met pech komen te staan, zorg voor voldoende drinkwater bij je om nog wat te verkoelen. En zorg dat je je gevarenhesjes op de pak hebt. Ging goed? Het ging goed? Nou, nee, eigenlijk niet. Maar hij draait weer. Maar de garage zat daar, dus we laten hem gewoon naar de garage rijden. En dan kan hij daar vragen aan de monteurs wat er precies scheelt. Het strandje in Wemeldingen is opgeknapt met een echt toilet in plaats van een dixie. De gemeente hoopt dat de boel nu netjes blijft. Je hebt nul reden meer om, plat gezegd, in de tuinen van de buren te gaan pissen. Want dat gebeurde gewoon en dat geeft gewoon overlast, maar ook irritatie bij omwonenden. De strandgangers zijn blij met het nieuwe toilet. Het is wel handig voor mensen als ze naar de wc moeten dat niet in het water hoeft. Als je dan het toilet gebruikt hebt, dan verdwijnt alles. En dan wordt er schoongemaakt, denk ik. En dan komt hij weer tevoorschijn. Ook staat er nu een zonnebrandpaal bij het toiletgebouw. En op de dijk staat een automatisch inklapbaar urinoir. De opknapbeurt is nog niet afgerond. Dit najaar komt er nog een dijkopgang voor minder valide. Een vliegtuig van de kustwacht heeft vanochtend opnieuw gezocht naar de vermiste zwemmer bij Vlissingen, die gistermiddag kopje onderging in de buurt van het Nollestrand. De zwemmer, van wie nu wordt aangenomen dat hij verdronken is nog niet gevonden. Na zijn vermissing gisteren werd ook al de hele middag en avond met helikopters en ander materieel naar hem gezocht. Het is het duurste stukje dijk van Nederland en ook een megaproject. De dijkverzwaring in Hansweert is nu ongeveer halverwege. En eind van het jaar is het werk bij het dorp zelf voorbij. Het project blijft binnen de begroting. Het is dan ook nogal een budget. 160 miljoen euro kost de aanleg van de nieuwe dijk die Hansweert moet beschermen tegen de zee. 30 miljoen euro per kilometer. Het goede nieuws is dat er geen extra geld bij moet. Budget ook positief. We hebben geen bijzondere tegenvallers. En de plussen en de minnen heffen elkaar op. We bewaken dat natuurlijk elke vergadering. Dat wordt continu gemonitord. Maar we blijven binnen budget. De nieuwe dijk bij Hansweert is voor het waterschap een bijzondere klus. Nou, dit is wel een groot project met risico's. Gelukkig liggen die risico's achter ons. Zoals bijvoorbeeld de damwand die is aangebracht. Je weet nooit wat dat in de ondergrond doet. Hè. Je kan het wel aanrekenen en voorspellen. Maar ik ben blij dat die er nu in zit. En dit is onder de reeks van projecten wel een bijzonder project. Ja. Het moeilijkste stuk van het werk is net achter de rug. Het bouwen van de dijk pal voor de huizen in Hansweert. Ondanks dat er bijna in de voortuin van mensen wordt gebouwd, valt het aantal klachten mee, zegt omgevingsmanager Mike Dekker.
Maar het zijn allemaal kleine dingetjes en dat vind ik wel heel fijn om te zien. Het gaat vaak over van ik kan mijn auto niet parkeren of mijn container kan ik niet kwijt aan de weg. Dus dat zijn de echte kleine dingetjes. Dus dat is nog niet eens echt werkgerelateerd. En dat maakt het tot nu toe echt een hele positieve interactie met de omgeving. Want ja, het is natuurlijk niet niks, zo'n enorme dijk. Nee, absoluut. Als ik er zelf wel naar kijk en ik vanuit mij als persoon er naar kijk, denk ik ja, als ik dit voor mijn deur zou hebben, dan zou ik daar moeite mee hebben. Dat zou ik ook lastig vinden om daar continu naast te moeten wonen en mijn ding te doen. En daarom denk ik dat het ook zo belangrijk is dat we dus samen met de aannemer dat zo goed mogelijk op die manier proberen op te pakken met elkaar. Er zijn dus weinig klachten, maar toch is niet iedereen tevreden. Bewoners van Hansweert hadden erop gerekend dat een aantal plekken in het dorp verbeterd zou worden, zoals het oude sluizencomplex. Dat zou helemaal eigenlijk opgeknapt worden, zou voorzien worden van wandelwegen. Hier verderop de dijk, dus die zie je hier achter mij, zouden in plaats van 5 camperplekken 10 camperplekken komen. Die zijn heel erg gewild. Kijkt er rechtstreeks uit op de Westerschelde. En er zou een buitendijkse horecagelegenheid komen. En hier verderop zou in het verlengde van de dijk een soort parksituatie ontstaan. Waterschapsbestuurder Van Kralingen zegt zich aan de afspraken te houden. Ja, er is altijd wel wat ruis op de lijn. Alles wat is afgesproken en schriftelijk is vastgelegd, dat voeren wij uit. De gemeente Rijmerswaal laat weten dat er inmiddels nieuwe afspraken zijn gemaakt, maar dat er pas na de zomer meer kan worden verteld over de invulling van de plannen. Na wat bewolking vanochtend, volop zon vanmiddag in Zeeland. 27 graden aan het strand, heerlijk. Morgen is het opnieuw een stranddag. Landinwaarts in Zeeland waarschijnlijk tegen de 30 graden. Maar daar in de loop van de dag ook wat regen- en onweersbuien. Pas maandag wordt het dan droger, maar ook koeler. En tot zover deze Zeeland nu. Heel graag tot morgen. Dan kunt u ook kijken naar het weekoverzicht. En ik zou zo zeggen, alvast een heel fijn weekend.